Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de Amerikaanse politiek en wel het feit dat er nu een schandaal is losgebroken. En de vorige keer dat een vergelijkbaar schandaal losbrak, is het jarenlang een hot item geweest. En de vorige keer dat dat gebeurde was dat Hillary Clinton als minister een niet geautoriseerde e-mailserver had gebruikt voor communicatie. Nou, dat kon niet. Ze moest aftreden. Ze moest naar de gevangenis, wel vonden de Republikeinen. Dit was schandelijk dat daar niks aan werd gedaan. En het is jarenlang een hot item gebleven. Het heeft tientallen miljoenen dollars gekost om het onderzoek en het vervolgonderzoek en het vervolgonderzoek en het vervolgonderzoek te laten doen. En er zijn allemaal hearings geweest in het congres om maar iedere keer die naam van Hillary Clinton door het slijk te halen. Deze video wordt gesponsord door Maarten Verheijen van beurs.com. Maarten Verheijen publiceert al 25 jaar de meest gelezen wekelijkse nieuwsbrief voor beleggers in de lage landen. Zijn eigenzinnige analyses worden gelezen door maar liefst 64.000 beleggers. En deze beleggers werden een hele lange tijd geleden al een jaar op voorhand geïnformeerd over de naderende kredietcrisis. Ze kregen in 2013 het advies om bitcoin te kopen en toen deed bitcoin nog maar $100. Ze verdienden 831% aan een belegging in rhodium. Dus als jij die wekelijkse nieuwsbrief ook graag wil ontvangen, ga dan naar beurs.com en schrijf gratis in. Samen met die nieuwsbrief ontvang je ook gratis het e-book Eindspel van ons financiële systeem, het e-book De Slag om de Petrodollar en het pas verschenen rapport De beste belegging die je nu kan doen. Nu zijn de Republikeinen aan de beurt. Wat is er gebeurd? Er is een Signal groep gemaakt, een chatgroep, door een aantal, 16 of 18, hoge functionarissen binnen de Trump-regering. Dat mag niet binnen Signal, want dat is een niet geautoriseerde social media applicatie. Die moet je niet gebruiken voor geheime stukken door te zetten en daar discussies over te voeren. Wat nog erger is, ze hebben in die groep van 18 personen hebben ze per ongeluk een toonaangevende journalist opgenomen. Blijkbaar een naamsverwisseling met iemand. Dat is niet duidelijk waarom die persoon erbij is gekomen. Maar die kon meelezen. Waar ging het over? Het ging over de aanval op de Houthis in Jemen. En die journalist die kreeg dat door, die werd uitgenodigd, die heeft dat geaccepteerd. En die ziet ze daar schrijven over, ja, we gaan deze aanval doen, ziet er zo uit, wanneer dan en dan gaan we dat doen. En die journalist had echt zoiets van, dit ga je toch niet menen, dit is toch niet echt, dit is via Signal. En ze nodigen mij erbij uit om dat mee te kijken. En hij zit in zijn auto en hij hoort van de aanval op Jemen. En hij zei echt zoiets van, ja, dat heb ik net gelezen. Dit kan toch niet waar zijn? Nou ja, die journalist is direct naar buiten getreden. Die heeft zichzelf uit die groep geschreven. Zo netjes was hij dan wel. Hij had het niet hoeven te doen, denk ik dan. Want hij had die prachtige inside information gehad. Maar goed, je maakt je misschien zelf ook wel weer schuldig dan aan een spontane spionage. Maar goed, hij heeft het wereldkundig gemaakt. En nu is dus het feit, hoe ga je daarmee om? Nou, Steve Hexet, de minister, die heeft al gezegd, dat is allemaal leugens en de journalist is een baggerjournalist en dit klopt allemaal niet. Het Witte Huis heeft moeten toegeven dat het echt is. Dat de Republikeinse mensen, de topmensen, 17 of 18 topmensen binnen de regering Trump, waaronder de vicepresident, dat die in een illegale signalgroep zaten om daar staatsgeheimen uit te wisselen. En dat die journalist daadwerkelijk daar deel van is geweest, van die groep. Dat heeft het Witte Huis al moeten toegeven. Wat gaat het dan voor consequenties hebben? Ja, als ik de Republikeinen moet geloven in de tijd met Hillary Clinton, waaronder trouwens een aantal van die Republikeinen die nu in die groep zaten, daadwerkelijk ook Hillary Clinton hebben aangevallen. Dan moeten ze opstappen. Helder. Geen enkel probleem. Alle 17 eigenlijk, want ze hebben er allemaal gebruik van gemaakt. Er was er niet één die zei van, jongens, dit kunnen we niet maken. Dit is niet geautoriseerd. Wij moeten dit in een veilige groep doen, want Signal is niet, dat is niet een plek waar wij dit mogen bespreken. Nee, alle 17 hebben ze daar gewoon gebruik van gemaakt. En het was op een kinderlijk niveau waar je u tegen zegt. Helemaal met happy faces en alles toen die aanvallen was. Ook een aantal opmerkingen over Europa.
negatieve opmerking over Europa. Vandaar dat het eigenlijk best wel mooi was geweest als die journalist had gezegd van jongens, ik ga hier nog niet uit. Ik blijf gewoon stilletjes, blijf ik deelgenoot van dit verhaal. Dat was eigenlijk nog mooier geweest. Maar goed, dat is niet gebeurd. Hij heeft het openbaar gemaakt. Maar nu is dus wel de vraag, wat zijn de consequenties? Ik vrees dat die Republikeinen een heleboel boter op hun hoofd hebben en gewoon lekker blijven zitten, alle 17. Maar het zou zo moeten zijn dat er enkelen gewoon en eigenlijk allemaal zouden moeten opstappen. Want dit kon echt niet. Dat is wel duidelijk, want dat hebben ze 10 jaar geleden, of hoe lang geleden het ook is, hebben ze dat heel duidelijk gemaakt toen bij Hillary Clinton. Dat kan niet, dat is een onvergeeflijke fout. Dan moet je opstappen. Nou, dan ben ik benieuwd of hun ontslagbrieven al ontvangen zijn op het Witte Huis. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Gaat overigens alleen maar als je ingelogd bent in je YouTube-account.